Nós temos porta de mega evento Sail Aruba 2015, onde a cultura enfoque Aruba e Bichida Real e Chuta tem uma agenda llena de atividade, maneira enorme mestre bisa, tem várias competências de navegação. Het eerste stuk is dat de optimistzeilers van de Stichting Youth Watersports Aruba, die zullen op vrijdag 1 mei om 12 uur wedstrijden varen in de Schoenerhaven. Dat is de binnenkant van de haven waar de cruiseboten normaal gezien liggen en ook dus bij het terrein van Sail Aruba. Dat zullen 2 wedstrijden zijn, die zullen zijn van 12 tot ongeveer kwart voor 2. En er zullen een 16-tal kinderen met optimistzeilboten, dat zijn echt de beginnende zeilers, zullen wedstrijden varen. Vervolgens, nog een belangrijk ding om daarover te zeggen, is dat het een bijzondere eer is dat onze koningin Maxima zelf de start zal geven van de eerste wedstrijd daarbij. Om 2:15 de sail-by, dat is een moment waarop alle zeilschepen van Aruba uitgenodigd zijn om deel te nemen aan een saluut, een groet aan het publiek. Dat komt naar Sail 2015. Dat gaat over optimistzeilers, dat gaat over windsurfers, dat gaat over kitesurfers, dat gaat over jachtzeilers, dat gaat over mensen die zelf schepen gebouwd hebben. Er zijn al enkele aanmeldingen ook in die categorie. Alles bij elkaar verwachten wij een 60, 70-tal zeilboten die zich zullen presenteren aan het publiek, een groet zullen brengen en op die manier ook kunnen laten zien dat zeilsport echt een sport is die leeft in Aruba. Já sabe também que tem competência na comissão for o honor seguir para 2 horas e 3 horas também é mesmo terreno de APA. Pero para evento assim na mestre de mais man para ajuda. Aruba Sail atualmente está conta com 250 voluntários, pero está buscando mais. Sail Aruba, mega evento que é aqui da estreia na Aruba. Nós estamos acostumados de Sail Amsterdam e Sail Bremen, que é algo que conhecido na Europa e é aqui nós estamos aqui na Akiko, sobre het 200 anos de Koninkrijk e 350 anos de Marinierskorps. Normalmente, sempre dia 1 de mei, tem open dag na Marinierskazerne e aqui é tikje mais grande aqui na WAF de Aruba Port Authorities. Nós estamos buscando mais vrijwilligers. Pois não olvidar mega evenemento, maneira Sail Aruba sempre requer hopi ajuda. E aqui nós estamos buscando vrijwilligers para diferentes departamentos. Se você ajuda nós a make this event een mega event en een succes para mostrar a hospitalidade na nos rei e reina, chamame na 73 44 750 of na Ibiza.socialmedia@gmail.com.